Wij hebben zelf 18 manege paarden en ponies. En dan staan er nog een 13-tal pensionklanten, nu in deze maanden. In de zomer hebben wij heel veel toeristen, dus dan staan er wel 100 tot 105 paarden hier ook. En wie zorgen er voor de paarden? Dat doen wij met ons team. We zijn in totaal 5 man. Dat is mijn vrouw, ikzelf, een staljongen, een instructrice en we hebben ook een dame die de administratie verzorgt. En hoe ziet een dag eruit op de manege? Een dag begint bij ons 's ochtends om 7:30. Dan beginnen wij met de paarden te voeren, de stallen te verzorgen, dus eigenlijk het uitmesten, kijken wat er uitgemest moet worden die dag. Dan worden de paarden losgegooid. In deze periode hebben we 's ochtends geen buitenritten, dus dan worden de paarden allemaal losgegooid. En dan 's middags en 's avonds hebben wij de lessen. Ik ben Lindsay Roodsaert en ik kom uit Bresjes. En wat doe je hier? Ik loop hier een heel jaar stage voor school. En wat voor opleiding doe je? Ik doe een opleiding van paardensport en houderij op niveau 3. En leer je hier veel? Ja, ik leer hier eigenlijk veel meer dan dat ik eigenlijk op school leer, maar dat is eigenlijk ook wel de bedoeling. Waarom staat er bij deze pony niet voeren? Dat is omdat ze zeer geliefd is bij alle kinderen en daarom heel vaak snoepjes en zo krijgt. Maar omdat ze op dit moment iets te zwaar is, mag dat eigenlijk niet meer. En welke ponies staan hier nog? Dit zijn Bartje, Pinky en Debbie en ze zijn echt heel lief voor kinderen en de kinderen zijn er ook heel erg gehecht aan. Nou, ga je erop klimmen? Oh. Oh, meisje, rustig. Had je ze nog niet op maat gemaakt? Grapjas. Gaan jullie zo een keertje van hand veranderen? Van de H naar de F of van de F naar de H? En als je iemand tegenkomt, elkaar de linkerhand geven. Debbie, kom. Sophie, ga rijden. Kom, met je benen. Amber, met je doorrijden. Kom. Een turbodrafje, Amber. Kom, kom, kom. Super, heel goed. Gaan we een keertje zo langzaam mogelijk draven, dat ze bijna stappen, maar net niet helemaal. Blijf licht rijden, Nina. Nee, Amber, dat is helemaal stappen. Blijf draven. Kom, heel langzaam. Nog langzamer. Nee, die kan nog langzamer. Nog langzamer. Ja, super. Hoe wordt er gelet op de gezondheid van de paarden? Nou, als eerste wordt er 's ochtends gevoerd. Dan kijken wij gelijk naar de paarden natuurlijk. Dat gaat automatisch eigenlijk. Dan kijken we of de paarden er fris bij staan en niet dat ze goed in de box staan, dat ze graag het voer opeten. Bij het losgooien van de paarden wordt er ook gekeken hoe ze bewegen. Dus kijken of ze niet kreupel lopen of er niks aan de hand is. En als er twijfel is, dan wordt bij ons altijd vrij direct een dierenarts bijgehaald. Wij mesten in de week 2 keer uit. Dat doen wij niet meer met de hand, dat doen wij machinaal. Dat doe ik samen met mijn stalhulp. En dan zijn we ongeveer zo'n kleine 2 uurtjes bezig en dan is alles schoon en opgestrooid. Hoe lang bestaat de manege eigenlijk? Wij zitten hier zelf 18 jaar. Daarvoor heeft meneer Prins het 4 jaar gehad en daarvoor was meneer Riemers en die heeft het totale pakket hier opgezet eigenlijk. Is er veel veranderd de afgelopen jaren? De afgelopen 10, 15 jaar is er heel veel veranderd. De mensen zijn vroeger hadden we hier heel veel wedstrijdsport. En dat is in deze hoek is dat een beetje omgeturnd naar recreatiesport. We zitten natuurlijk ook 50 meter van het strand.
En ja, daar wordt heel veel gebruik van gemaakt. En daar zijn we de laatste 5, 6 jaar wel op ingesprongen dat dat onze doelgroep meer is. Super, Amber! Hey Sophie, waar ga je heen? Ja, ga maar even achter iemand aanplakken. Niet tegen het verkeer in, want dan krijgen we botsingen. Super Nina, heel goed. Ga maar een keertje doorzitten. Plakken aan je zadel, zit op je billen. En je hand op je hoofd. Je arm in je zij. En je armen naar voren. Naar achter. Omhoog. Opzij. Naar voor. Naar achter. Omhoog. Opzij. Heel goed dames, super. Ja. Heel goed. Nina, doorzitten en achteroverleunen. Niet op je buik gaan liggen. Benen erbij, Lindsay. Kom.